Hallo luisteraars, welkom bij de podcast van Fragile Wing voor SRM Survivors. Mijn naam is Carla Hamoen, ik ben psycholoog en werk al zo'n 25 jaar met SRM Survivors en mensen met DIS. Ik ga in deze podcast op reis met Emma, een survivor die ons mee gaat nemen in haar wereld. Om inzicht te geven in geprogrammeerde DIS en om survivors aan te moedigen in hun helingsproces. Hallo, welkom allemaal bij de 4e aflevering alweer van onze podcast. Welkom ook weer Emma, aan jou. Dankjewel. Goed om weer bij elkaar te zijn en elkaar weer te spreken. Ja. Vandaag willen we in deze aflevering eigenlijk wat meer achtergrondinformatie geven en wat meer context schetsen over ritueel misbruik en programmering en training. Eigenlijk even kort aangeven hoe de hedendaagse training eigenlijk tot stand is gekomen. Ja, we weten eigenlijk dat rituelen al zo oud zijn als mensenheugenis eigenlijk. Hè? In vroege geschriften en in de Bijbel zien we ook al dat er kinderoffers werden gebracht en dat er rituelen werden uitgevoerd. Toen nog openlijk. In sommige culturen is dat nog steeds openlijk zo. In onze cultuur gebeurt het ook nog steeds, alleen dan in het verborgene. Hè? Ja. En, in de duisternis. De achtergrond van de hedendaagse programmering en training, of een van de achtergronden, die kunnen wij terugleiden naar de nazi's, naar de Tweede Wereldoorlog. We weten dat daarin dat er toen ook in de concentratiekampen heel veel geëxperimenteerd is met mensen. Onder andere door Jozef Mengele en ook nog andere nazi-wetenschappers die ontzettend veel experimenten hebben uitgevoerd op de slachtoffers uit de concentratiekampen. En we weten ook, dat is ook bekend, dat na de oorlog de Verenigde Staten een heel aantal van die nazi-wetenschappers naar Amerika heeft gehaald. Eigenlijk om van hun te leren. Dat heette toen project Paperclip. En onder het mom van dat project zijn dus heel veel van die wetenschappers naar Amerika gehaald. Ik weet niet of de CIA toen al bestond of rond die tijd is opgericht. Ik weet dat jaartallen geschiedenis niet helemaal precies. Maar uiteindelijk is de CIA dus ook begonnen met experimenten. Daar is documentatie van. Dat is op een gegeven moment moet het vrijgegeven worden na zoveel jaren. En onder andere, dat weten de meeste mensen wel, is er heel veel met de LSD geëxperimenteerd. Op bijvoorbeeld psychiatrische patiënten, mensen die zich niet konden verweren, dakloze mensen, mensen die kwetsbaar waren. En als het daar mis mee ging, dat toch niet echt iemand hun zou missen of dat ze daar een andere draai aan konden geven. Uiteindelijk is er een project genaamd MKUltra gekomen. Daar is ook veel over bekend. Daar zijn overigens ook films en series over gemaakt die wij waarschijnlijk allemaal bekeken hebben. Zoals bijvoorbeeld in de jaren 90 de film Conspiracy Theory met Mel Gibson. Waarbij hij dus iemand acteert die de programmering heeft ondergaan. En bijvoorbeeld de films van de Bourne Identity, de films over Jason Bourne. Iemand die eigenlijk geprogrammeerd is als moordenaar. Daar zijn overigens heel veel films en series over gemaakt, over dit gegeven. Maar dat viel dus allemaal onder MKUltra. Een programma of een project wat door de CIA is opgezet. Waarbij mensen getraind werden als moordenaars in dissociatieve staat eigenlijk, of in geprogrammeerde staat mensen moesten vermoorden. En bijvoorbeeld ook de vrouwen werden geprogrammeerd om dus via als escort service bijvoorbeeld bij hooggeplaatste mensen te komen om op die manier informatie van deze mensen in te winnen. Dus dat zijn eigenlijk een soort basisprogrammeringen die heel veel van onze survivors wel kennen op een of andere manier. Is dat voor jou ook herkenbaar, Emma? Als minderjarig meisje gebracht worden op plekken waar je dus als escort meisje wordt ingezet. Vooral ook om de hooggeplaatste mensen die daar dus zijn, dat die gechanteerd worden. Dat er beeldmateriaal wordt gemaakt, dat er foto's worden gemaakt. Die ken ik wel, ook uit mijn eigen leven. Nazi's heb ik grimpen van meegemaakt, maar dat gaat dan eigenlijk meer over de white power, die actiegroepen, zeg maar. Ja. Fragmenten van white supremacy eigenlijk, zeg maar. Ja, Hitlers toespraken en zo. Oh, ja. Nou ben ik er nog steeds niet helemaal achter of ik daar nou werkelijk ook
Ik ben niet bij Hitlers toespraken geweest, maar wel bij dat ik fragmenten heb van demonstraties. Dat ik daar ben, grote feesten waar heel white power is. Oké. Heel agressieve muziek, maar dus ook heel veel seks. Daar ben ik wel zeker van dat ik daar geweest ben. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat ik bij een Hitler toespraak ben geweest. En dat kan natuurlijk niet met mijn leeftijd. Nee. Dus waarschijnlijk ben ik voor grote schermen gezet. En was dat zo overweldigend dat je bijna denkt van, als kind denk je, ik ben daar aanwezig geweest. En je krijgt dan een hoeveelheid drugs ingespoten, zodat je ook niet helemaal meer weet hoe of wat. En dan in mijn herinneringen ben ik daar geweest. Ja, nou ik kan me dat best voorstellen, want die toespraken van Hitler zijn altijd heel heftig en intens. Ja. Dus als je dan als klein kindje daarvoor zit, lijkt me dat inderdaad een overweldigende ervaring, ja. Ja, dus dat is dan wat ze daar dan doen, is ook gewoon misbruik maken van je waarneming, ook als klein kind. Ja. En dat komt voortdurend voor in de programmering. Dus dat je dus niet zo heel goed meer weet of je er nou werkelijk bent geweest, of dat dus voor zo'n scherm hebt gestaan. Ja. Waarschijnlijk wel. Als ik het zo nuchter terugkijk, denk ik, is dat gebeurd. Maar als ik het voel en herbeleef, zeg maar, ben ik daar werkelijk geweest. Ja, hè? Zo voelde het gewoon op dat moment. Precies, ja. En zo ga je natuurlijk twijfelen aan je eigen waarneming, wat precies hun bedoeling natuurlijk ook is. Dat is precies de bedoeling, ja. Dat je niet meer op jezelf kunt vertrouwen. Nou ja, de MK Ultra ken ik niet zo goed. Behalve dan de films van Jason Bourne, die heb ik gekeken. Ja. En dat was voor mij echt van, dit lijkt zo op mijn verhaal. Ja. En ik vond wel dat ze het bijzonder goed gedaan hebben. Ook de fragmentaties steeds terug laten komen. En denk ik, maar als je het aan iemand wil laten weten hoe dat is, als je dus een herbeleving krijgt, nou, zo ziet het eruit. Voor mij in ieder geval wel. Ja. Dat beeld gaat op storing, zeg maar. En dan komt er dus een fragmentje van bijvoorbeeld een hotel waar hij geweest is, of van een autorit die hij gemaakt heeft. Nou, dat zijn voor mij de herbelevingen. Dus ik vind dat bijzonder goed gemaakt. Dat hij eigenlijk een soort flashbacks heeft waar hij dan dus mee moet puzzelen van wat is er nou precies gebeurd. Want hij is natuurlijk zijn geheugen helemaal kwijt. Hij weet het allemaal niet meer. Ja, klopt. Nee, precies. Ja. En dat hij dan op zoek gaat van hoe zit het nou allemaal. En uiteindelijk dus het is het mooie, het verhaal wordt achteruit eigenlijk verteld. Uiteindelijk komt hij dus bij een training uit waar hij dus gebruikt is als trainingsmateriaal. Ja. Dus ik vind het een hele goede, maar ook wel heel erg confronterende film. Dat kan ik me voorstellen, ja. Want als je dit zelf meegemaakt hebt, dan lijkt het denk ik heel erg. Hè? Ja. En zo zijn er nog wel meer series en films die ik ook bekeken heb. Vroeger in begin jaren 2000 had je een serie The Pretender. Die ging ook over een jongen die getraind was, maar die had weten te ontsnappen. En heden ten dagen is de serie Stranger Things denk ik voor veel mensen bekend. Niet aan te raden als survivor om die te kijken, vind ik. Omdat het eigenlijk heel realistisch is. Dat gaat over een meisje, 11, die ook getraind is. Maar die ook getraind is om in zo'n instituut met haar mentale kracht dus dingen voor elkaar te krijgen. En die ook getraind wordt om astraal te reizen. En op die manier moet zij dan ook naar allerlei mensen toereizen in de astrale wereld om dan informatie daar los te krijgen en dan terug te geven aan haar handlers, aan de mensen die haar dus trainen. En je hebt ook een seizoen van Flikker Maastricht. Dat gaat over ook een cultgroep in België dan, die is op een gegeven moment tegengekomen in het seizoen. En waar dus ook mensen gewoon gemaskerd zijn en dingen doen. Je ziet niet echt precies het lijkt een beetje op vrijmetselarij-achtige toestanden. Maar ik denk het wordt verfilmd, het wordt series over gemaakt. Die mensen smullen ervan. Ja. En dan denk ik wel eens, maar de echte verhalen, die dus eigenlijk idem dito zijn, die worden niet geloofd. Ja. Nou ja, daar heb ik ook wel eens over nagedacht. Ik denk van de mensen die dit maken, weten dus ontzettend goed hoe het zit. Anders kun je dit niet maken. Ik denk wel eens, wat voor inspiratiebron zit hierachter. Ja. Hè? Want het is zo goed, het klopt precies. Het klopt eigenlijk precies, inderdaad. Dus kijk, dat kunnen natuurlijk
als het de goede mensen zijn, kunnen het mensen zijn die het weer aan het licht willen brengen. Ja. Maar dat is natuurlijk de grote vraag of dat zo is. Of dat het juist vooral is dat dit vaak in de context van conspiracy de wereld in wordt geholpen. Of als science fiction eigenlijk ook vaak. Ja. Zodat mensen het juist niet geloven. En inderdaad mensen smullen van deze series en films. Zonder zich te realiseren dat dat dus een realiteit is voor heel veel mensen. En dat het werkelijk zo gaat. En dat dit eigenlijk vaak in zo'n film of zo'n serie maar het topje van de ijsberg is wat er wordt getoond. Ja. En ik denk dat het eigenlijk heel vaak juist gebruikt wordt om het als science fiction weg te zetten, heel eerlijk gezegd. Ja. Waardoor je dan, als je hier daadwerkelijk mee komt, toch weer ongeloofwaardig bent. En dat is natuurlijk iets wat steeds terugkomt. Dat je in feite ongeloofwaardig wordt gemaakt. Ja, dat klopt. En daar zit ook training op. Ja. En ik kan mij herinneren dat ik een feest heb meegemaakt en dat ik later word verhoord eigenlijk door de trainers. En van wat is er vannacht gebeurd? En dat ik dat kon vertellen, of dat mijn jongens en meiden dat konden vertellen. En dan wordt er gevraagd, dus je zegt dat je verkracht bent, door wie dan? Nou, dan zeg je dat. En hoe zag die eruit? En dan omschrijf je dat. En dan is er een klein detail wat je niet hebt gezien in de hectiek en de afschuw van de nacht. Hij had wel of geen schoenen aan, bij wijze van zoiets kleins. Ja, dat klopt niet. Dus het hele verhaal wordt met dat stukje wat niet klopt, wordt weggedaan als een leugen. En daar is bij mij heel erg op getraind. Om jou dus ook aan je eigen waarneming te laten twijfelen voortdurend? Ja, maar ook dat als je dus denkt van, maar ik ben wel verkracht. Ik moet dus alles blijven onthouden van hoe die eruit zag, hoe die rook. Ik moet al die vragen goed kunnen beantwoorden. Het moet helemaal kloppen. Want anders wordt het allemaal weggedaan als leugen. Als niet gebeurt. Maar het kan nooit dat als jij verkracht wordt, dat jij dit kan onthouden. Zo werkt ons brein niet. Nee, precies. Maar dat laat je wel geloven dat je dat moet kunnen. Dus het vraagt dat er jongens en meiden zijn die elk detail gaan onthouden. Ja, inderdaad. Dan ben je ook ongeloofwaardig. Want stel je gaat het vertellen aan iemand. Nou, je zag er zo uit. Dat klopt niet, want je kunt dus dat niet... Kun je nooit, dat kan je nooit weten. Kan je nooit onthouden hebben, ja. Dus dan ben je ongeloofwaardig. Maar er zijn dus ook delen die zeggen, ja, maar dit kan niet. Wij kunnen dit nooit. Dus het gaat mislukken. Ja. Dus zet op allerlei manieren in dat je dus altijd de verwarring krijgt in je waarneming. En daarna kunnen zij altijd zeggen, maar het klopt gewoon niet. Het is niet gebeurd. Ja. Ik heb ook in mijn bedje gelegen en dat iemand van de vrouwen vroeg van, hoe was je dag? Dat ik zei, maar ik heb zo'n zere billen. Ja, dat komt niet omdat je zeer is gedaan. Je bent in de speeltuin geweest en je bent van de glijbaan afgevallen en dat ging een beetje hard. Weet je dat niet meer? Je hebt geschommeld vandaag. We hebben zelfs nog een ijsje gekocht. Weet je dat allemaal echt niet meer? Je wordt zo in de verwarring gemaakt als kind. Het is altijd de bedoeling dat je jezelf niet meer gaat geloven. Ja, precies. Ja, uiterst gemeen, hè? Dat ze je dan ook nog eens een keer allerlei alternatieve verklaringen op de mouw spelden eigenlijk. Ja. Want je weet het ook heel vaak natuurlijk niet precies meer. Ook niet door de dissociatie. Nee. Hè? Dus, en door alles wat je toegediend krijgt is heel veel wazig ook. Maar dat betekent niet dat het niet gebeurd is. Weet je? Maar dat laat ze je wel geloven. Ja, precies. Ja. En je wordt voor jezelf de grootste leugenaar. Ja. Nou, dat is wel frappant dat je dat zegt. Want dat is iets wat ik heel vaak tegenkom. Hè, dat mensen zich ergens een leugenaar voelen. Of ergens denk ik voer een toneelstukje op. Of dat kan toch allemaal niet. En dat heel vaak terugkomt. En ik denk wel vaak dat is programmering. Ja. Hè, dat je jezelf voortdurend weer een leugenaar voelt. Of weer in de ontkenning schiet. Ja. Hè, en dat is natuurlijk heel blokkerend voor je proces. Als dat steeds weer gebeurt. Want erkenning is natuurlijk juist waardoor je groeit en heelt. En dit is zo, dit blokkeert zo je proces en het komt heel vaak weer terug. Ja, maar ik denk ook wel dat het, als kind ben je altijd voor de volwassenen in je leven, die vertellen de waarheid. Ja, ik was mij bewust van mijn kind. Ik weet niet alles, maar hun weten wel alles. Zij overzien. Zij zullen het wel weten. Zij zullen het wel weten, want dat is ook wel een normale gedachte voor een kind. Ja, op zich wel, ja. En als daar alles verdraaid en verwrongen wordt, je weet niet waar je blijft. Nee. Dus eigenlijk wordt er gezorgd dat je
ongeloofwaardig bent voor jezelf, ongeloofwaardig voor de buitenwereld. Je kan je eigen waarneming niet vertrouwen. Je kan je eigen ervaringen niet vertrouwen. Ja. Dus daar is gewoon geen enkele basis dan. Nee, en het gevoel van je intuïtie, je buikgevoel, die als kind heel sterk is, die wordt ook gesloopt daarmee. Ja. En de afgelopen jaren dat ik over heel veel dingen buikpijn had. Maar dat ik dacht maar het kan niet gebeurd zijn. Want ik had altijd wel argumenten. Precies, ja. En dat die argumenten van tafel werden geveegd. En uiteindelijk mijn buikpijn overbleef. Ja. Dat ik dacht van maar dus toch. Dus wel, ja. Want het zat altijd al in mijn buik. Ja. Mijn intuïtie heeft altijd gezegd, dit klopt niet. Of dit is niet goed. Diegene is niet oké. Ja. Maar dat je verstand daar dan toch op geprogrammeerd wordt ook. Ja, precies. Maar ook zich aanpast. Ja. En mijn buikpijn en mijn intuïtie ben ik wel veel serieuzer gaan nemen daarna. Ja. Ik denk dat dat ook zo'n grote sleutel is. Ik denk altijd, ze maken niet voor niks juist die dingen stuk. Hè? Omdat dat ook je wapens zijn, zou ik dan maar zeggen. Hè? Ja. Om voor jezelf te vechten en om te helen, zijn dat ook de instrumenten. Dat je juist weer terug bij je eigen intuïtie komt. En weer op je eigen intuïtie kunt vertrouwen. En dat is natuurlijk niet voor niks dat ze daarop inzetten om dat stuk te maken. Op je intuïtie, je waarneming, je wil. Hè? Dat proberen ze je natuurlijk allemaal af te nemen. En ik geloof die complete verwarring is gewoon... Ja. Ik weet niet zo goed wat voor woord ik daar aan moet geven. Nee. Maar het is... Je weet niet meer... Je weet werkelijk niet meer waar je voeten staan. Nee. En je weet dus ook totaal niet meer wat je van jezelf wel of niet kunt geloven. Nee. En het is al zo moeilijk, want in de buitenwereld is ook veel ongeloof. En word je ook ongeloofwaardig gemaakt. Ja, dat is heftig. Hoe belangrijk dus ook dat er mensen zijn die wel weten wat er gebeurt en hoe dat zit. En hoe het ook zit als je zelf als survivor die verwarring zelf hebt. Hè? En de ontkenning zelf hebt. Of zelf denkt dat je een leugenaar bent of wat dan ook. Dat er toch mensen zijn die weten hoe het zit. En die weten... Ja, dat is echt enorm belangrijk. Hè? Er komen dingen boven. En als dat niet geplaatst kan worden door iemand. Ja, je verdwijnt er gewoon in. Je denkt, ik ben knettergek geworden gewoon hier. En daarom is nogmaals, die kennis zo belangrijk. Ja, zeker. Ja. En ook de boeken die ik daarover gelezen heb. Ja. Janine Visser, die heeft een heel mooi boek over geschreven. En zij is Amerikaans, toch? Ik weet het eigenlijk niet. Nou, het is een Engels boek, het is vertaald dat wel. naar het Nederlands. Ja. Ik heb hem in het Nederlands. En zij legt heel mooi die trainingsvormen uit. Ja. Hoe het systeem is opgebouwd. En... jij bedoelt Alison Miller, denk ik. Oh ja. Ja, je bedoelt niet Janine Fischer. Ja, Alison Miller, ja. En ik geloof niet dat elk trainingsprogramma hetzelfde is. Maar de grootste lijnen zijn wel hetzelfde. Ja. Nou ja, dat is ook een beetje waarom ik deze context een beetje uitleg. Hè? Omdat ze natuurlijk, er zijn ontzettend veel verschillende soorten programmeringen natuurlijk uit ontstaan op een gegeven moment. En ik denk dat het heel veel op elkaar lijkt. Hè, dat daar heel veel overeenkomsten zitten. En bij de ene is het misschien net even zo, of net meer hierop, of net meer daarop geprogrammeerd. Maar ik denk dat het in de basis, de methodieken zijn natuurlijk hetzelfde. Juist, en die zijn in de basis hetzelfde. En dan kun je in feite elk programma trainen. Ja. Wat de daders maar in gedachten hebben. Ja, want ik denk dat daarin, je hebt de basis van zo'n training. Maar ik denk dat daarin ook wel gekeken wordt naar hoe is het kind? Precies, ja. Ik ben heel intuïtief. Ik kan heel goed inbeelden. Dus daar hebben ze bij mij enorm op ingezet. Op je verbeelding. Op mijn verbeelding. Ja, precies. Ja. Ik geloofde alles wat langskwam. Hè? Ja. En als je later hoort hoe ze dat dus in scène hebben gezet. Ja. Jeetje, dat is echt heel heftig. Ja. Ja, want natuurlijk heel veel kinderen geloven alles. En als je er maar een schemerlampje achter zet. Het kind gelooft dat het een spook is. Weet je wel, achter een lakentje. Ze zetten daarop in, op wie je bent, op je karakter. Maar ook je zwakheden eigenlijk. Ja. Ja, maar ook wel gewoon de dingen die dus voor die leeftijd normaal zijn. Hè? Een kleutertje heeft natuurlijk heel erg het magische denken. Dus ze gebruiken ook gewoon je eigen ontwikkeling eigenlijk in feite tegen je. Hè? Wat in de normale ontwikkeling thuis hoort. Ja, zo is het. Ze eigenlijk tegen je. Ja, dat is heel, eigenlijk natuurlijk gewoon heel heftig.
Ja, misschien is het wel goed om ook te zeggen van, er zijn natuurlijk ook verschillen qua groep. Sommige groepen zijn natuurlijk uiterst georganiseerd en heel structureel en zijn ook heel bedreven in de programmering. En er zijn natuurlijk ook groepen die dat wat minder kunnen of wat minder kennis in huis hebben en wat amateuristischer, zal ik maar zeggen, te werk gaan. Dus dat verschilt natuurlijk ook nog in hoe, ik zal maar zeggen, hoe stevig je programmering in elkaar zit. Hangt denk ik ook een beetje af van de groep waar je natuurlijk uitkomt of het netwerk waar je uitkomt. Ja, ik denk dat ook, want ik heb jou wel eens horen zeggen van jouw training is gewoon echt gewoon structureel in elkaar gezet. Dat staat op zich. Dat heeft jaren op zich gestaan. Maar dat je toen ook zei van ik ken ook mensen waar het gewoon echt een soort van wel op proberen opgezet is, maar een soort van mislukt. Ja, zo lijkt het in elk geval aan de buitenkant. Hè? Je weet, ik kan natuurlijk niet in andere mensen hun hoofd kijken, maar zo lijkt het in elk geval wel. Dat het eigenlijk gewoon als één grote chaos aanvoelt voor de persoon. En die nergens wijs uit kan worden en die dus die structuren juist helemaal niet kan vinden en kan zien. Wat natuurlijk niet wil zeggen dat ze er eigenlijk in de basis niet zijn. Alleen dat is dus dan ook helemaal aan het oog onttrokken eigenlijk. Hè? Dat mensen daar dus geen toegang toe hebben of dat niet kunnen zien van binnen hoe het zit. Ja, dat lijkt me echt heel erg ingewikkeld. Ja, dat is heel chaotisch. Ja. En dat je dan bepaalde aanspreekpunten ook van binnen, die heb ik dan. Die heb je, precies. Als je die niet hebt, lijkt me dat een heel warrig, chaotisch leven. Ja. Ja, goed, kijk, jij vertelt al over de verwarring die jij ervaart, of ervaren hebt. Dat het sowieso al opgezet is allemaal om jou helemaal in de war te brengen. Ja. En als de structuur dan ook volledig aan je ontrokken is, dus als die er is, dan zie je hem niet, of hij is er niet, of het is allemaal gefragmenteerd geworden, of hoe dan ook. Dan voelt het natuurlijk soms voor mensen alsof er helemaal geen touw aan vast te knopen is. Alsof je nergens een aanknopingspunt kan vinden. En dat is inderdaad wel heel heftig. En heel verdrietig ook. Ja, precies. Ja. Ik vind het sowieso altijd gewoon heel ernstig dat andere mensen zo met jouw bewustzijn en met jouw hoofd hebben, wat is daar een net woord voor? Geklooid. Dat is nog een heel net woord. Hè? Het is van jou, maar andere mensen zijn daar binnen gedrongen en hebben daar hun eigen systeem ingezet. Hè? Er zit natuurlijk heel veel wat helemaal niet van jou is, wat in jouw systeem is geplant. Ja. En dat vind ik sowieso altijd een heel heftig gegeven. Hè? Probeer ook altijd om mensen terug te brengen. Maar jij bent van jezelf. En het is jouw hoofd. Hoe wil jij dat jouw binnenwereld eruit ziet? Hoe wil jij dat het wordt? Want andere mensen hebben daar gewoon zonder jouw toestemming inbreuk op gemaakt. En dat is gewoon een heel heftig, ernstig gegeven. Want programmering is natuurlijk iets, dat blijft in je systeem zitten als je daar niks aan doet. Dat blijft daar gewoon zitten. Dat gaat niet vanzelf stoppen of zo. Nee. Dat blijft gewoon draaien. Zelfs al, als je het niet deprogrammeert, zeg maar. Precies, dan blijft het gewoon draaien. En zelfs al ben je zeg maar niet meer binnen de bereik van degene die het daar gezet hebben. Het blijft toch zitten. En dus hun macht blijft dan op jou, over jou. En dat is natuurlijk iets, dat is vreselijk. Ja. Maar los daarvan, vind ik dat wel even mooi om te zeggen, omdat ik dus nu ook aan het deprogrammeren ben. Ja. Want ik ken de programma's. Dus, over het is mijn eigen lijf, het is mijn leven. Ja. Dat ik dus echt nu kan kiezen van, maar hoe wil ik het dan hebben? Ja. Ik vind het fantastisch. Ja? Ja, want je zet het naar je eigen leven. Zoals je het eigenlijk altijd had willen hebben. Ja, precies. En dat is echt heel fijn om dat aan te kunnen raken. Van, nou letterlijk iedereen dringt binnen. En zorg dat jouw leven ingevuld wordt zoals hun het willen. Ja. En ik heb wel eens van, waar heb ik in vredesnaam nog een eigen keuze kunnen maken? En tot mijn grote verdriet is er altijd inmenging geweest in elke keuze die ik heb gemaakt in mijn leven. En dat zonder dat je dat doorhad. Ja, en dat weet je op dat moment natuurlijk niet. Nee. Nu kan ik zeggen, maar die keuzes die ik nu aan het maken ben, die zijn van mijzelf. Precies, ja. Maar hoeveel jaren inderdaad een systeem blijft draaien, een programmering blijft draaien, als je er niks aan doet.
dan is het dus elke keuze die je maakt, zit een inmenging in van de groep. Ja, uiteindelijk. Van het programma natuurlijk. programma, Want je denkt soms dat je vrije keuze maakt, terwijl dat nog niet zo is. Want heel vaak weet je het ook niet dat het een programma is wat op de achtergrond draait, toch? Nee, precies, dat weet je ook niet. Nee, en dan voelt het alsof, ik wil dit gewoon. Ja. Ja, dat hoor ik ook mensen wel zeggen. Ja, ik wil dit gewoon zelf. Terwijl ik dan denk, volgens mij is dit niet een vrij willen. Ja. En dat is heel erg naar om achter te komen uiteindelijk. Dat lijkt me maar dat was dus niet een keuze. Dat was geen vrije keuze. Dat was programmering. Dat is zuur. Als je denkt, als je toch al heel lang eruit bent. Ik heb het weer. Ja, weet je, dat is gewoon balen. Nou, het lijkt me gewoon een hele verdrietige realisatie dat je dus dan nog niet vrij bent. Of dat je van die macht, van hun eigenlijk in je systeem. Ja. Maar goed, als je ziet hoe doordrenkt het is, dat het vanaf de eerste dag van je leven al zo gedaan en zo bedacht is, dan denk ik, het is zo doordrenkt met alles. Het zou ook raar zijn als het met een vingerknipje klaar was. Ja, nee, zo werkt het inderdaad echt niet, nee. Je bent er helemaal mee opgegroeid. Hè? Ja. Wat jij vertelde, dat het de vorige keer, dat het gewoon van je baby zijn af daar al begonnen is. Ja, dan weet je natuurlijk in feite niet eens wat jij is en wat niet jij is. Nee, dan moet je echt ontdekken dan. Ja, precies. Opnieuw ontdekken. Ja. Nou, eventjes terug naar de context. Het schetsen van de context. Ik denk dat het goed is om te benoemen dat er binnen de groepen, cults, netwerken, hoe je het ook noemen wilt, ook verschillende richtingen zijn, om het maar even zo te zeggen. En dat het echt de satanisch ritueel misbruiknetwerken zijn, die dus heel erg de nadruk hebben, denk ik, op de satanische rituelen. Dat er ook netwerken zijn die veel meer zich richten op de seksindustrie, de pornografie. Dat er groepen zijn die vooral heel veel training doen als het over hekserij gaat. Dat meer hun richting is. Nou, er zijn ook groepen waar de astrale training een grote rol speelt. En zo kunnen er groepen zijn met een soort identiteit die zich echt richt op één tak. Maar er zijn ook groepen die van alles een beetje doen, om het maar zo te zeggen. En wat is daarin jouw ervaring, Emma? Ik heb eigenlijk van alles wel een tik meegekregen. Alles wat je net noemt. Ik mis nog wel de vrijmetselarij. Die komt ook in mijn verhaal verder naar voren. Ja, klopt. En eigenlijk overal wel een programmering gehad op deze verschillende groepen. Ja, zoals gezegd hebben sommige groepen dus echt een specifieke identiteit en zijn andere groepen, is het in andere groepen zo dat al deze dingen wel voorbij komen, zoals Emma ook zegt. Er kan ook uitwisseling zijn tussen verschillende groepen. Heb je daar ervaring mee, Emma? Ja, zeker. Mijn groep, of de groep waar ik veel in was, stond niet heel hoog in de ranking, zeg maar. Ja. Maar wij werden gescout voor de meiden in deze groep. Werden gescout door de hogere groepen. Ja. Om ingezet te worden voor de pornografie, voor de seksindustrie. Ja. Voor het opbrengen voor de baby's. Of het aanleveren van de offerbaby's, zeg maar. Ja. Dus daar werd in mijn groep voor gescout. Vanuit de hogere groepen. Dus dat was eigenlijk de leverancier voor de hogere groepen. Voor de hogere groepen, ja. Dus eigenlijk is het ook zo dat binnen de netwerken ook nog een hiërarchie bestaat. Zeker. En een organisatie eigenlijk. Zeker. Ja. Nou, dan hebben we ook nog de monarchprogrammering. Dat is eigenlijk een terugkomprogrammering. Om te zorgen dat je eigenlijk altijd weer terug moet keren naar de groep of de cult of de daders. Heb jij daar ervaring mee, Emma?
Ik wist helemaal niet dat het zo heette. Dat heeft dus met de monarchvlinder te maken. Dat klopt. Ik weet ook niet of het nu nog zo heet, maar zo heette die in het begin in elk geval. Nou, toen ik dus dat hoorde, ben ik die monarchvlinder op gaan zoeken op internet. Toen dacht ik, die komt me bekend voor. Toch dus wel? Ja, dus dat was ook weer van, oké, dat is... Maar goed, niet gelinkt aan de terugkomacties, noem ik dat, terugroepacties van mij. Ja. Ja, ik weet dat ik in het begin, ik denk tot aan mijn 20ste, moest ik om de 5 jaar opnieuw terugkomen. Met een nieuwe programmering werd gekeken of alles nog in het gereel liep. En alles werd natuurlijk elk jaar wel, rondom mijn verjaardag werd dat bekeken. Maar die om de 5 jaar was heel specifiek. En of er nog hergeprogrammeerd moest worden. En toen ik het huis verliet, moest ik om de 10 jaar terugkomen. Dat zat echt in jouw systeem, zeg maar. Ja. En hoe doen ze dat dan om te kijken of alles nog goed zit, zal ik dan maar zeggen? Nou, er worden delen tevoorschijn geroepen, de rapporteurs bijvoorbeeld. Daar gaan we het allemaal nog over hebben. Maar er moet worden bijgepraat. Gaan ze kijken of iedereen er nog is. Want je kunt dus integreren. En dan zijn de delen weg. Ja, en, precies. Dan klopt het systeem niet meer zoals zij het hadden dan loopt bedacht. Het systeem niet meer. En dan kunnen ze aan de hand van daarvan kunnen ze wel gaan kijken van waar zit ze in het proces? En kunnen wij daar nog iets op repareren, zodat het dus eigenlijk wel weer in het gereel gaat lopen. Ook al is ze niet meer binnen bereik van een groep wijze van. Ze willen toch wel heel graag dat de programmering blijft lopen, want dan blijft de zwijgplicht blijft ook bestaan. Ja. Je zei van tot mijn 20ste moest ik elke 5 jaar terugkomen. Ja. Was je dan toen al weg? Of hoe zat dat in jouw situatie? Als je daar iets over wilt zeggen. Nee, toen was ik nog niet weg. Maar ik ging rond mijn 25ste, 27 ging het huis uit. Ja. En vanaf die tijd ben je niet meer dag en nacht, zeg maar, onder controle. Ja. Dus dan ga je... of dan ging ik op mezelf wonen. Ja. Het is wel bizar dat ik na mijn 40ste, zeg maar, niet meer hoefde te komen. Dat werd van binnen gezegd. En dat ik zei, en waarom niet dan? Nou, het was niet de bedoeling dat wij ouder zouden worden dan 40. Zo, ja. Dus mijn laatste terugkomactie zou zijn geweest, met 35 dan. Ja. En dan zou je er ook... Het was niet de bedoeling dat ik de 40 zou halen. Ja. Ik denk, die snap ik wel. Rondom die tijd wat er toen gebeurde, als ik dat zo terug kan halen. Ja? Ik denk, dan snap ik dat ze daarop in hebben gezet. En waarom, wat maakt dat je dat... Ik weet dat zo'n systeem als dit, in ieder geval dat heb ik eens horen zeggen door de geleerden. Ja. Je onderbewustzijn onderdrukken Ja. is tot een bepaalde leeftijd houdbaar. Ja. En dat breekt vaak open tussen de 30 en de 40 jaar. Ja, oh ja. En dat was natuurlijk veel te riskant. En dat is veel te riskant dat dit zou gaan openbreken. En dat mocht natuurlijk nooit gebeuren. Nee. Dus ze hebben daar denk ik op ingezet. En het is opengebroken rond die tijd. En hoeveel zelfmoordprogrammeringen er aangingen, dat was afschuwelijk. En het was ook de bedoeling dat ik dus daardoor zou te komen overlijden. Ja, dat je het dan zelf zou doen. Als zij het niet, als zij het niet doen, dan, zeker. Dan moet je het zelf doen. Ja. Dat vond ik wel heftig om te ontdekken. Ik denk, oké, ze hadden dus niet gewild dat ik na mijn 40ste nog weer zou blijven leven. Nou, dat is zeker heftig, ja. Ja. Ook heel herkenbaar. De terugroepleeftijden. Ja, de strijd rond bepaalde verjaardagen dat je die eigenlijk niet meer had mogen halen en zo. Dat is iets wat ik inderdaad heel vaak terughoor. Ja, dus dat is ook eigenlijk denk ik wel een programma wat heel, heel veel voorkomt. Ja, dat denk ik ook. Nou, ik denk dat we weer heel veel termen hebben laten vallen die voor ons heel gewoon zijn. En een beetje vakjargon is het, hè? Dat is... Maar voor our luisteraars misschien niet bekend zijn. En ik denk vooral de astrale training die je noemde. Ja. Kun jij daar... ik heb daar een beeld bij. Ja. Maar kun jij daar wat meer over vertellen? Ja, het astrale reizen. Ja, ik denk dat het begint bij... dat het eigenlijk ook onder bepaalde traumatische omstandigheden een normale reactie is om uit je lichaam te treden. Zoals bij een ernstig ongeluk. Dat je het op een gegeven moment
vanaf bovenaf ziet. Ja, dat hoor je ook wel eens. Ook mensen Ja. die bijvoorbeeld op het randje liggen tijdens een operatie. Ja. Dat ze zichzelf dan van bovenaf hebben gezien en zo. Ik denk dat dat eigenlijk het begin is. Hè? Dus er gebeuren natuurlijk dingen, traumatische dingen, waardoor je uit je lichaam kunt treden. Waardoor dat eigenlijk gebeurt. En daar wordt dan ook training op gezet. Dat je dus eigenlijk, dat eigenlijk wordt uitgebreid. Hè? Dus dat je uit je lichaam, niet alleen uit je lichaam kunt treden, maar ook dat je leert dat je naar mensen of plaatsen toe kunt reizen. Dat je leert hoe lang, dat je langer uit je lichaam kunt blijven. Dat je verder weg kunt reizen. En dat je dus ook in astrale vorm dingen kunt doen. Ja. En ik denk dat dat wel onbekend is. Kijk, het begrip uit je lichaam treden, dat kennen veel mensen wel. En er zijn ook allerlei omstandigheden waaronder dat gebeurt. Wat helemaal niets met cult of groepen natuurlijk te maken heeft. Ja. Maar in mijn ervaring is die astrale training wel een onderdeel heel vaak van survivors die uit een cult of een groep komen. En die kunnen dus uit hun lichaam treden en naar plaatsen of mensen toe reizen. En daar ook soms dingen doen in astrale vorm. Want ik kan dat niet zien. Ik kan de astrale wereld niet zien. Er zijn ook mensen, survivors bijvoorbeeld, die dat wel kunnen zien. Dus die kunnen ook astrale lichamen van mensen zien. En heb jij daar ervaring mee, Emma? Ik kan wel uit mijn lichaam. Ja. In ieder geval, dat heb ik geleerd in mijn stukje hekserij die ik hier de training heb gehad. Ja. Het valt ook vaak binnen de hekserijtraining, hè, om dit te kunnen. Ja, dat is soms wel eens meer een uitdaging om in het lichaam te blijven dan eruit. Maar, en ik kan ook astraal, mijn delen zijn astraal gaan reizen. Maar ik weet dat er verhalen zijn en ik verbeter me maar. Ik denk dat het is uit de hogere groepen juist. Die veel meer contact hebben met, je hebt verdiepingen die hiërarchie heb je dus in de groepen. Ik had het niet nodig om astraal te gaan en dus ergens af te gaan luisteren, bij wijze van. Ja. Ik geloof dat er wel mensen zijn die dus wel daar behoefte aan hebben. Die dus vergaderingen of bijeenkomsten moeten manipuleren en dus dat op die manier doen. Ja, dat is wel herkenbaar. Dat zijn voor mij verhalen, dat ken ik niet. Dat ken je niet van jezelf. Nee. Ik weet dat de delen zijn gaan reizen. Maar dat was meer een opdracht. Je moet eruit, want dan zou Emma nooit heel kunnen worden, bij wijze van. Hè? Ja, dus die delen kun je dus niet integreren, die zijn weg. Precies, dus er leven eigenlijk dan soms zelfs delen van je buiten je lichaam. Ja. Is dat wat je bedoelt? Dat klopt, ja. Dat is ook wel iets wat ik ook vaker hoor. En dat sommige delen eigenlijk dus niet meer in het lichaam kunnen zijn. Wat je net zei over de hekserij. De hekserijtraining, wat ik ervan begrepen heb, is mensen eigenlijk zich dus juist alleen maar astraal kunnen voortbewegen. En dus niet met het lichaam. Hè? Dat het lichaam dus heel zwaar voelt als je in het lichaam zit. Dat je je lichaam dus eigenlijk bijna niet kan voortbewegen. Voor deze delen die dat geleerd hebben. Ja. En dat die zich dus veel beter astraal kunnen bewegen dan in het lijf. En dat het ook een ongelooflijke opgave is voor die delen om in het lijf te blijven. Terwijl als je natuurlijk het bekijkt van het standpunt van heel worden of meer verbonden raken met elkaar als delen, is het voor die delen dus heel moeilijk, want die moeten dan terugkeren in het lijf. Hè? Ja, klopt. En dat is ook heel pijnlijk vaak. Ja, ze hebben vaak, ze zijn gaan reizen, gaan vliegen in ik noem dat de goddelijke wereld eigenlijk. Het grijze gebied tussen het leven op aarde en de hemel en de hemelen, zeg maar. Ja. En als je het over complete verwarring hebt en horror, dat is daar. Dat heb ik ook gehoord, ja. Dat is afschuwelijk. Dat het eigenlijk een vreselijke plek is om te zijn. Heel duister. Heel duister. Gewoon complete. Nou, daar kunnen ze geen films over maken. Dat bestaat niet. Dat is echt horror. Ja. Dus die zijn compleet van de wereld. Worden ze daar getraumatiseerd. In ieder geval zoals ik dat mee heb gemaakt. Ja. Nou, dat is ook wel wat ik inderdaad gehoord heb daarover. Dat het echt heel traumatisch is. Als je daar zeg maar vast komt te zitten, laat ik het zo maar zeggen. Kijk, als jij zelf nog de controle hebt over waar jij naartoe kunt reizen, dan kun je ook weer terug reizen naar je lichaam. Ja. Hè, maar als je daar vast komt zitten, dat echt heel, heel traumatisch is. En zeker als ze de opdracht krijgen om daarheen te gaan. Dat heb ik van mijn delen gehoord. Okay, dat is afschuwelijk. Dat is echt de plek
van de onderwereld. Hè, waar je dan heen moet. Ja. Dus je wordt eigenlijk een soort naar de hel gestuurd. Zo Letterlijk wel. Ja, precies. Letterlijk wel, ja. Ja. Ik denk dat het binnen de hekserij ook vaak daar wordt natuurlijk heel veel gemanipuleerd. Hè? Dus daar is heel veel manipulatie en controle. Tenminste in mijn beleving en in mijn ervaring hoort dat heel erg bij de hekserijtraining, laat ik het zo maar zeggen. En daar past dit astrale reizen ergens naartoe natuurlijk heel goed bij. Ja. Hè, van wat wordt er gezegd, wie doet er wat. En ook om andere survivors bijvoorbeeld angst aan te jagen of dat soort dingen. Dat zijn zeker dingen die ik teruggehoord heb. Heb jij daar nog iets over te vertellen, Emma? Nou, dit is dus niet bij mij echt ontwikkeld, zeg maar. Nee, het is puur om te traumatiseren, denk ik, de controle te houden. Ja, vanuit de daders om controle over jou en over die delen te houden. Ook op andere gebieden dan weer die controle terug te krijgen en te houden. Dat je het gevoel hebt dat je altijd bespied wordt of altijd nagekeken. Nou, dat zijn natuurlijk je geestesmoeders die altijd in de buurt zijn. Hè. Dat hoort daar ook allemaal een beetje bij. Ja, maar ik heb dat niet verder ontwikkeld, zodat ik met opdrachten astraal kon reizen. Nee. Of boodschappen door kon geven. Maar ben jij wel zelf astraal in de gaten gehouden voor jouw idee? Of? Nou, dat is wel, dat wist ik dus helemaal niet, dat kon. Totdat ik dus aan mijn proces begon en een aantal mensen wisten dat er dus met mij van alles aan de hand was. En toen kreeg ik op een dag een pakketje opgestuurd. En dat was een pakketje met een mooie Bijbelse tekst eigenlijk erop. Maar geen afzender stond erop. Er was helemaal niks op terug te vinden of terug te leiden ergens naartoe. Ik dacht, een Bijbelse tekst, dat kan ook geen kwaad. En dat was best wel een mooi, waar ik van hou, met hout en het was mooi geschilderd. En zo. Dus ik denk, die hangen we dan maar in de keuken of zo. Of, Dus dat ding hing daar. Het was niet mijn favoriete tekst of zo, maar ja goed, doe maar. Wist ik veel. Ja. Totdat ik jou dus een keertje, ik denk een jaar of 3, 4 terug hoorde zeggen. Maar er kunnen dus objecten achtergelaten worden door mensen uit de groep die bij jou thuiskomen. Als je dat nog niet door hebt, dat zij van de groep zijn. Of opgestuurd worden. En dat een soort van portal is voor het astrale reizen. En toen ik jou dat hoorde zeggen, dat was helemaal niet voor mij bedoeld. Dus ik weet helemaal niet meer wanneer je dat zei. Ik dacht, shit, dat schilderij. Toen ging er ik wist het direct. Gelijk een lampje branden. Ik was thuis. Ik heb dat ding onmiddellijk in de prullenbak gegooid. Even in de container buiten. Buiten, ja, tuurlijk. Niet ik denk, zal ik hem nog ritueel verbranden? Ik denk, laat maar genoeg mee gehad. Ja. Maar ik had wel zoiets van, oh shit. Wie heeft hier allemaal mee zitten luisteren? Ja. En wat raar eigenlijk, dat er dus gewoon maar een pakketje wordt gestuurd zonder afzender. Ja. En dat is ik was toen nog niet zo achterdochtig. Nee. Dat zou ik nou nooit meer openen. Ik zou het niet eens openen. Het gaat direct weg. Als jij mij iets wil geven, dan ga je dat maar of me persoonlijk brengen. Ja. Of je schrijft keurig je naam eronder. Precies. Ja, geen pakketjes aannemen waar je niet weet van wie die komt hoor. Echt niet. Nee, precies. Dus inderdaad, toen dacht ik, ja. Er zijn ontelbaar veel films hierover gemaakt, weet je wel. En dan heb je het opeens over een portal die dus werkelijk bestaat. Ja, denk precies. Ja. Hoe gekker moet het worden of zo. Ook dit weer, hè? Daar worden dus weer veel films over gemaakt enzovoort. Het is niet eindeloos, weet je wel. Dat gaat, tuurlijk. De ene portal naar de andere wordt geopend overal. Precies. Ja. En dat het dan opeens in je eigen leven, in je eigen keuken hangt, dan denk je, wat verdikken nog aan toe. Ja, precies. Ik wist het niet. Nee. Dus, Nee, en zo kan dat zeker zijn. En zo kan er dus ook dingen gebracht worden of achtergelaten worden door je visite, wat je niet in de gaten hebt gehad. Of cadeautjes gegeven. Hoe onschuldig het is. Ja. Weer die onschuld, hè? Wat ongelooflijk misbruikt wordt. Ja, en waar je dan niks achter zoekt. Maar intussen is het voor de dader een ingang. Of voor de daders een ingang, hè? Voor de groep een ingang. Nou, zo zie je maar hoe belangrijk het dus is om als survivor zeker je huis af en toe eens even door te gaan. En te kijken of er nog dingen in je huis zijn waarvan je voelt, dit vertrouw ik niet. Liever het zekere voor het onzekere nemen, denk ik. Veiligheid voor alles is mijn devies altijd. Ja, met een goede, gezonde dosis achterdocht vind ik heel gezond eigenlijk.
in mijn situatie dan. Ja, het moet bijna wel. Ja. Liever een keer misgeschoten en iemand gedacht van nou die is niet oké en die uiteindelijk wel goed blijkt te zijn, dan dat je er gewoon met je beide ogen intrapt. Precies, ja. Het misleiden is natuurlijk een van de tactieken die ze veelvuldig gebruiken in de groepen waar we het over hebben. Ja. Wil je daar wat over vertellen, Emma? Ja, daar wil ik wel wat over zeggen. En dat is best wel een groot ding eigenlijk. We hebben het natuurlijk al gehad over de kinderen die misleid worden. Hè. Er worden jou met het scherm met Hitler erop wordt jou laten zien en dan geloof je dat je daar bent geweest. Wat er ook gedaan wordt is dat bepaalde feesten, vooral de hele grote feesten. Er zijn kleine feesten die in je eigen groep viert. Ja. Er zijn ook feesten die in regiogroepen worden gevierd. Dus dan komen er eigenlijk meerdere groepen bij elkaar. Ja, meerdere regio's komen bij elkaar. En ik weet in zulke regio's, feesten, in zulke grote feesten, dat ze mensen verkleden. En die lijken dan op bekende personen uit Nederland of uit andere landen. Die jij herkent als bekend persoon. Oké, ja. En als die dan jou kwaad doet, jou slaat, verkracht, wat er dus die avond gaat gebeuren, is dat ontzettend moeilijk te bedenken als jij dus die persoon op tv ziet. Of je ziet hem op de socials langskomen. Denk je, maar jij was daar, toch? En nu zeg je dit of nu zeg je dat. Of je bekleedt die functie of die. Ja, het lijkt me ook het toppunt van verwarring, eerlijk gezegd. Ja, ongelooflijk. Want die twee werelden, nou ja, daar zetten ze natuurlijk altijd op in. Die twee matchen niet met elkaar. Nee, precies. Wat heel moeilijk is dat het dus in werkelijkheid dus ook gebeurt. Dus bekende personen zijn dus ook aanwezig bij een aantal van deze feesten. Maar wat ze doen, is dat bijvoorbeeld een bekend persoon is op 1 feest aanwezig, in het echt. Ja. Maar de 10 feesten die daar achteraan komen, is die verkleed als die bekende persoon. Is dus iemand uit de groep verkleed als die bekende persoon. Maar in jouw kinderhoofdbrein is het altijd diezelfde persoon. Ja, dat is niet van echt te onderscheiden eigenlijk. Nee, laatst had ik een filmpje gezien over een sjaal, een soort van panty-achtige sjaal die je over je hoofd kan doen. Daar staat een gezicht op getekend. Nou, deze was geloof ik van Trump. Die deed gewoon een willekeurige man, trok die over zijn hoofd. Zette daarbij een pet op. Het was exact Trump. Ja. Nou, dat was in het daglicht. Zie je zo'n beste man ergens in het schemer met een lampje. Ja, precies. En je bent klein. Je weet niet anders. Ja, ook al ben je tiener, daar staat gewoon Trump, weet je wel. Ja, precies. Het is gewoon werkelijkheid. Het is dus heel erg moeilijk, vind ik, om te weten, deze mensen zijn aanwezig bij die mengen zich in deze groepen. Ja. Maar ze zijn niet altijd aanwezig. Nee, en dat is natuurlijk ook weer precies de bedoeling, dat je daar weer over in de war moet raken en dat je dat niet weet te plaatsen. En het erge daarachteraan vind ik, uiteindelijk moet het niet uitmaken of Jantje of Pietje of de buurman of een hooggeplaatst figuur aanwezig is, want het mag gewoon helemaal niet gebeuren. Nee, precies. Maar als jij zeg maar met je verhaal naar buiten komt en zegt, ja, maar die nacht was ik daar en daar was hij ook bij aanwezig en iedereen kent die persoon, word je wel met een heel raar gezicht aangekeken. Van ja, ik geloof het niet. Dat kan niet, ja. Dat maakt eigenlijk ook weer dat het hele verhaal wat je daarvoor hebt gezegd, ook met het, gooi het kind met het badwater maar de deur uit. Hè? Ja. Dus je hele verhaal wordt ongeloofwaardig op deze manier. Ja, gemaakt ook weer. Ja, precies. Dat maakt dit zo lastig. Ja. Want ze zijn er absoluut bij. Dit gaat ook over hiërarchie. Dat gaat over hooggestaan geplaatste mensen. Ja. Op belangrijke functies. Maar er zit ook verkleding in. Er zit ook misleiding in. Ja, er zit ook illusie in. Hè? Er wordt heel veel natuurlijk gedaan met illusie. En dat wil niet zeggen dat het niet ook in het echt gebeurt. Maar ik denk ook als je daar bent op dat moment, dat het voor het trauma wat je ondergaat niet uitmaakt. Nee, het Want maakt jij niet ervaart het op dat moment als echt. Ja, maar het verhaal om daarna in de buitenwereld te vertellen, maakt wel heel erg veel uit. Ja, zeker. En dat is het ellende van, want je wordt
niet meer gelooft. Nee. En dat is precies zo zetten ze hierop in. Ja. Ja, ze zorgen al bij voorbaat dat je ongeloofwaardig bent als je je verhaal wel zou gaan vertellen. Hè. Eigenlijk mag je het al niet vertellen natuurlijk. Ja. Er zit al zwijgplicht en allemaal programmering op dat je niet gaat praten. Als je dan dat overwonnen hebt en je gaat toch praten, dan wordt je verhaal als ongeloofwaardig weggezet. Hè? Ja. En word jij als ongeloofwaardig weggezet. Ja, omdat er dus mensen bij betrokken zijn dat andere mensen niet kunnen geloven dat hun daarbij betrokken zijn. Daarbij betrokken zijn, ja. En dan doen we het hele verhaal maar aan de kant. Ja. En dan is diegene ook maar een grote leugenaar. Ja. En die draai daaraan vind ik afschuwelijk. Nou, dat is ook afschuwelijk en het is ook super pijnlijk natuurlijk. Ja. En dat doen ze heel erg expres. Ja. Ja, dat geloof ik ook. Ik denk dat ze heel veel dingen heel expres doen om je ongeloofwaardig te maken. Hè? Waar we het eerder over hadden, voor jezelf, maar zeker ook naar de buitenwereld toe. En daar hoort dit zeker bij. Dus ik vind het ook wel een heel belangrijk punt om genoemd te hebben. Dat is echt heel belangrijk. En ik heb daar zelf ook wel naar zitten zoeken van hoe ga ik hiermee om. Ja. Maar dat ik voor mezelf altijd geloof wat de jongens en meiden van binnen vertellen. Die was erbij en die was erbij. Ja. Ik geloof dat. Ja. Moeten we dit naar de buitenwereld brengen voor onze eigen veiligheid en onze eigen geloofwaardigheid vooral? Gaan we dit niet willen? Nee. Ik heb daarvoor gekozen, want het maakt mij niet uit of die er nou bij was of niet. Of die belangrijke persoon. Ik vind iemand helemaal niet belangrijk daarin. Weet je wel? Nee, het maakt ook niet uit of die persoon er nou in het echt was of dat het een verklede figuur was die eruit zag als die persoon. Nee. Voor jou maakt dat eigenlijk, voor wat jouw jongens en meiden jou vertellen, maakt dat jou niet uit. Nee. Want wat er gebeurt is afschuwelijk. Ja. Ik hoef geen gelijk te hebben, te halen bij de buitenwereld. Nee. Van dat die mensen niet deugen. Nee. Dat hoef ik niet, want dat weet ik wel van mezelf. Ja, precies. Ja. Nou ja, en ik denk, je doet jezelf juist ontzettend veel recht natuurlijk. En je delen ontzettend veel recht als je hun erkent in hun verhaal en in hun ervaring. Ja. Maar ik weet dat het is een beladen onderwerp. Ja, absoluut. Dus daarom is het ook heel goed dat we het hier even over hebben. En duidelijk maken hoe we daarin staan. Want ik heb zelf gewoon de keuze gemaakt van, ga ik mijn jongens en meiden hiermee helpen? Om dit... ik heb dit bij mijn begeleiders kenbaar gemaakt. En dat is voor mij voldoende. Ja. Want zo bescherm ik mezelf. Ja. Ik hoef niet allerlei verhalen van ik geloof je toch niet. En zo. Dat heb ik, daar word ik niet heel van. Nee. Daar wordt de binnenkant niet rustig van. Nee. Ik help mezelf daar niet mee. Nee, totaal dus ik laat dat zo. En ik krijg toch geen erkenning van die mensen. Ja, nee, ik was daar zeker aanwezig. Natuurlijk was ik daar. Nee, natuurlijk niet. Nee, die mensen zullen dat juist nooit erkennen. Nee, natuurlijk. Daarom. Nee, dus ik ga me dat niet kunnen geven. Nee. Maar ik vind die erkenning voor mijzelf naar binnen toe. Ja, die is heel belangrijk. En van de mensen die heel dicht bij jou staan. Ja. En je begeleiding zegt, ja, we weten dat dit gebeurt. Ja, wij geloven dit. Ja. Ja, dat is heel erg belangrijk. Dat is heel belangrijk. En ik denk, voor mezelf heb ik besloten en daar hou ik het bij. Ja. En ik ben waakzaam, weet je wel, met mensen die bepaalde functies bekleden. Ja. Ik weet wie jij bent. Ja. Klaar. Ja, precies. Dus op die manier bescherm je dan jezelf ook. Ja. Ja, maar ik denk dat die erkenning voor jezelf en voor je jongens en meiden, dat die de sleutel is. Hè? En dat die cruciaal is. En ook dat het natuurlijk eigenlijk uiteindelijk helemaal niet per se gaat voor jouw helingsproces over wie het was, maar over wat er is gebeurd. Juist. En wat er met jou en hoe het gaat met je delen. Daar gaat het over. Ja. En ik snap, mensen willen de andere mensen voor waarschuwen, weet je wel. Dat snap ik heel goed. Ja. Maar ik vind dat nu niet mijn taak. Nee, precies. Nee. En dan kan ik dat... dat ik laat ik ook dat helemaal. Ja. En misschien is dat ook juist helemaal niet de taak van de survivor. He, want als survivor heb je eigenlijk je handen al vol aan je eigen genezingsproces. Best wel, ja. En gaat het juist vooral om de erkenning naar jezelf, denk ik. Ja, ik denk dat heel mooi is. Nou, dan laten we het hier weer eens even bij voor deze aflevering. Hè? Ja. Volgende afleveringen willen we eigenlijk dieper ingaan op hoe het DISC-systeem eigenlijk opgezet wordt in de groepen. Hoe die training gaat. Dus daar gaan we de volgende keer een begin mee maken. Het is nog wel even leuk om dat boek te noemen. Dat was dus van Alison Miller. Dat klopt, ja. Het boek, Alison Miller heeft 2 boeken geschreven. Healing the Unimaginable, die is alleen in het Engels verkrijgbaar. En het werkboek Becoming Yourself. En die is ook in het Nederlands verkrijgbaar met als titel Jezelf worden. En dat gaat echt over ritueel misbruik en mind control. Ja. Dus programmering. En zij geeft veel informatie
En ook al komt zij uit een ander land dan Nederland, dat wil niet zeggen dat nou ontzettend anders is in Nederland eigenlijk. Want de principes zijn gewoon hetzelfde. En hoe het allemaal werkt is eigenlijk gewoon hetzelfde. Het geeft heel erg mooi inkijk hoe er getraind is, hoe delen zijn aangemaakt. Kijk, wij kunnen daar best wel wat over gaan vertellen volgende keer. Ja. Maar dit is echt een heel mooi naslagwerk ernaast, of een boek daarnaast. Van heel verre herkenning. Ja? En die herkenning, vind ik wel. Ja. En dan dat ik ook weet, als er een nieuw deel komt en ik weet welke hoek die uitkomt, dan denk ik, wacht even, zo en dat heb jij waarschijnlijk heb jij dit en dit en dit meegemaakt. Ja. En zo kan je ook weer een manier vinden om hem op een goede manier te benaderen en te begeleiden. Precies. Ja, mooi. Ja. Dus die boeken die bevelen we in elk geval aan. Ja. Maar ook, ik had heel vaak, zo doen ze dat dus, momenten. Ja. Dus dit zijn ook boeken die voor jou, voor dat stukje inzicht en kennis hebben gezorgd, onder andere waar jij het over had. Ja. En zo ook die verwarringen, hoe ze dat opzetten. Dan denk je, maar dat maakt dus niet uit of het nou verwarring is geweest, wat de gebeurtenis is verschrikkelijk. Ja. Hè? En dat haal je daar ook wel heel erg mooi uit. Ja, nou, dat is heel goed om te horen. Ja. Dus dat is wel echt een aanrader. Goed. Nou, dan gaan we het nu afsluiten. En dan tot de volgende podcast weer. Bedankt voor het luisteren. You belong to the light. You belong to the King of Kings and Lord of Lords.